aan Klaas Veus van Hoefwerk. Ik wil jullie wat verschillen van de Equafusion verschillende modellen laten zien. Dit is de Equafusion Ultra, een van de eerste modellen. Verkrijgbaar in twee kleuren, rood en in zwart. We zien bij deze schoenen, pak even de grote omdat het misschien wat duidelijker is. Een sluissysteem met bandjes. Voordeel van die bandjes is dat hij minder snel kan draaien ten opzichte van de voet. En een nadeel van deze bandjes is dat die aan de buitenkant moeten sluiten, waardoor je altijd per twee verkocht wordt, per paar. De upper, de bovenkant, is van heel zacht materiaal, zeer flexibel, past bij verschillende hoefvormen en is heel zacht, waardoor die de hele dag aangehouden kan worden, bijvoorbeeld bij hoefproblemen. De Ultra heeft een wat dunnere zool dan de andere modellen, zoals de Equafusion All-Terrain en de All-Terrain Ultra. De dunnere zool zorgt voor nog meer gevoel met de grond. Dat kan onprettig zijn bij paarden die heel gevoelig in de oever zijn. En prettig zijn bij paarden die enkel wat bescherming nodig hebben in de vorm van tegen de slijtage. De Equafusion Ultimate. Verkrijgbaar in rood en in blauw. Sluissysteem met enkel klittenband. Voordeel, je kan links en rechts verschillende maten kiezen. Ze worden per stuk verkocht. De upper, de bovenkant, is van een carbon loop materiaal dat volledig waterafstotend is, neemt geen water op. Deze is in meer maten verkrijgbaar dan de Ultra. Is vanaf maat 7 hele kleintjes tot maat 16 de wat grotere. In slim en in rond verkrijgbaar. Equafusion All-Terrain. Het grote verschil met de Ultimate zit hem in de zool. De zool is heeft een flinker profiel en is dikker. Alleen verkrijgbaar in zwart. Sluitsysteem exact hetzelfde als de Ultimate. En ook weer waterafstotend. Verkrijgbaar in de kleine tot grote mate. Zeer klein. Maat 7 slim in dit geval. Tot groot maat 16. Als laatste, nieuwste van de familie, de Equafusion All-Terrain Ultra. In feite een combinatie tussen de Ultra en de All-Terrain. De bovenkant van de Ultra, met riempjes en een zeer zacht binnenkant. De zool van de All-Terrain, een wat dikkere zool, die weer wat meer demping moet kunnen geven. Dankjewel voor het kijken.